Pietje van Gerrit. Pietje, goeiemiddag. Goeie Diamo, daar winnen we weer, Fanke. Toch, ja, de wie is er weer. Ja, wat is er gauw een week om, net? Och man, het vlees voorbij. Het vleurt om, hè. Ik had Chris Biemke er nog mooi bij het choks nou net, maar ik had Chris Biemke er mooi bij jongen ben. Zo gezellig. Ja, heel hartstikke leuk. Nou, als je ik vertelde heel wat gebeurd, dan zul je ook heel schijn. Ik ga een beetje dat keer letten voor stien. Je was nou radio, maar letter uit een paar Facebook, zo, hè. Dan had ik er wat een blauw plakje, dat is net samen om niks. Dat had Gerrit net niet. Je hebt mensen dat denken van Gerrit. Nee, absoluut niet. Dat had geen lastig handjes. Nee, hè. Maar zo dat is kwam, ik heb mijn ondergebedje drukt, hè. En ach, Ben, dat is een hele strijd geweest, maar het hindert niks. Dat is altijd, iedereen had wat, kleer, maar dan klapperde me dat kringen in de kruid, hè. En ik bord laatst moest, of weet ik het wat, dan flipte me dat kringen uit ben. Nog kleer, ik denk dat mag ook maar aan de tandarts, maar nou, dan had hij even zijn van, dat lassen we zo op, dat we het er nou even weer uit. En dan haak ik hem heen en dan haak ik even 12 van die planeten erin kringen. Zo, en dan gaan we het je van een bloeduitstorting voor. En 12 van die planeten, dan komen er aan op het oorgebedje, komen echt van die planeten en dan klappen ze ook wel vast, snap je toch? Dan een hele kerel die dit eruit krijgt. Dat denk ik, dat zal wel. Maar wat is het wat net mensen aan mijn week om? Ach, Herkes, ja, hij had juist naar de Grand Depression. Die werd een Grand Prix zijn van, Ben, wat wie dat was net. U maakt zin, wat geweldig, zijn jonkje van 24 jaar. Nou, ik je trainen in, ja, wie geweldig. En wat wie met Gerrit, die weer zo leuk op die Hamilton, hè, dat is Benny weet ik, en alleen maar correct eventjes luis maakt ze achter, hè. En hoe namen de binnenbocht, nou, Ben Gerrit vliegen erover, hè. Hij vliegen er ook, zal even kistje, wil er ook een meisje met jou, die niks, hè. Nou ja, toen die lijsten laten, toen pakte hij er omheen. Je moest naar Peerlaper rijden en toen pakte er omheen. Nou, geweldig, wat een feest. Wat een feest. Zo, en ik denk dat dus Max, dat het familie is van dus Maximo. Dat denk ik. Ik denk, ze komen ook allebei die kanten uit wij, hè. Ik denk dat ze net dezelfde paken nemen binnen. Zo, net. Nou, altijd vallen hetzelfde naam als juist Maximo en Willem en als de Famke. Ik lachtje, hè. Amilio, dat Famke. Ja, heer, kijk al. Amilio, ik lachtje, ja. Ik get zo'n verrekte hut ben. Dan ben je horen bij de Famkes, ben ik een mooi Famke. Dan groei ik als kool, maar ik ben get zo'n hut, jongens. Ja, nou, mij ze ek al meid van, hè. Had ze ook al van officiële dingen mij van. Ze had in de straat van Raten zitten, daar ik al. Als een groot mens gaat in de straat van Raten zitten, dan zal iets van jong Famke. Nee, ik vind het een hele prestatie, maar ja, ben ik een groeie hut die aan moet vangen, dat weet ik maar. Die Famkes wel, ze zeggen laagt hier. Ja, Ben, dan mag er om denken, want ja, de vaste het wist, dan zit ze in de publiciteit, Jerome. Ja, ze zit samen in de publiciteit, Jen. En dan komt het en komen de jonkjes in beeld. Och, hier ga ik uitbeleefd met een sjouwtje. Ach, jongen. En wat ik ben mooi tegen en verkering. Verliefd, hè? Ach, heden. Zoals je van de middag ik even een blakje met uw bijker aan, hè? Ik zei tegen Gerrit, het is nog mooi waar. Ik ken er wel even met bijkuut. Als mijn waar is, kist door het boel aan. Dan kleren wie wij vlak bij het ziekenhuis. Weet je wel bij dat Mesiel ziekenhuis. Ik weet wel in jou, daar wij vlakbij. Misschien ga je een kuier eventjes aan blakje om het ziekenhuis in. En dan zit er zo'n bankje op. En zit zo'n verliefd steltje zit erop. Hè, met een toetje vrij, joh. Ik zeg het al, je was dan ren ik wat staren. Het valt net op. Ja, maar dan ren ik wat staren. Nou, ik ben zo leuk. En jonkje de haan een plankje heen. Ach, daar achter het ziekenhuis op het bankje. Dat is zo leuk. En dan krijg ik een parkje voor. En wie haal jij jong weg? En Jerky niet in die armen. Oh, ben ik gaat zo laken. En niet zei dat famke in de jongen. Oh, die jonkje wil wat een stuur tegen door, joh. Hand eromheen. Ach, heerlijk. Zei dat famke niet in. Was tekstje werd ik opereren ben om mijn blinde darm, werd ik daar aan opereren ben. Dat jonkje was zo vroeg. Nou ja, wel, zei die jongen. Nou ja, wel, oh, ze zei, ja, de derde verdieping, tweede rutjes. Ja, dat bedoelde die jongen net, hè? Nou, ja, dat jonkje weer super op me om. Ja, dat is de jeugd ben. Hè. We zijn al jij jong wel die aan. Hoe heb je dat even lood is? Dat me weer denken van vroeger ben. Dat ja, doet Gerrit niet jong ben naar heen heb ik en met prachtig waar ben ik naar de zeedik test, hè? Ha prachtig de zeedik en op keuren ben. Zo mooi even in het centje, hè? Ha we wel lang uit dat je een zeedik om alleen in gas, jongen. Maar daar ben ik niet aan schrokken die aan. Ben ik als je er al naar je skipjes, hè? Daar aan al je skip ben. Nou ja, schoon die skipjes, dat is hartstikke leuk. Die rennen daar niet in komt, er een raam omrennen ben. Maar vind ik er van, en die raamtest aan die skipje, daar bovenop, hè. Nou, dan maken we dan de paarderij ook naar mij, hè. Ah, dat is hartstikke leuk, die aan dat meidje. Maar ja, dan zei mijn Gerrit in eerst, die slijt stiefje, mijn jongen, hè, want ik weer schrokken, dan kan ik ook erop ben. Stiefje, mijn jongen, er was er een beetje raar in de hoofd, maar strijken, zo ben je jong, hè, een beetje raar in de hoofd. Zei er niet eens in mij. Hij zei dat die raam op dat skip zit. Zei er niet eens in mijn Pietje. Zeg dat eigenlijk doen? Nou, ik zei, jongen, dat mag zelf weten, maar het ben mijn skip net, hè?
Nee, dan ben dat weet je dan. Dat kan je het samen. Nee, dat wil ik het samen niet. Maar deel er even niet. Dus dan ga je best daarom. Ja, dat niet. Dus kijk in de publiciteit. Ja, man. Ja, hè? Ja, dan heb je dat, hè. Dan Ja, man. giet er van alles terug je leven. Ja, ach. Nou, de Christijd. Dat is toch met zo'n mooie tijd al, ja, hè? Ach, nou, ik vind het mooi om te jaren dat in Kriesbiemke gewoon ik lekker stiet. Ja, zit mooi voor die. Ja, mooi voor Siederaasje hebben we hier wat de kerstjes wat doen. Ja, maar jij bij wij houden met die kerstjes, hè, want ze kennen het meer meer. Nou, even hoor, ik zei jongens, Ruud en dan net te lang. Nou, je moet altijd mij doen. Wel, ja, prachtig. Heerlijk. Nou, ik vind het fijn om weer even maar die praten hebben. Ja. Oer een weekend dan hebben we weer even contact. Zullen we dat waar? Ja, nee, week misschien bek je dan wat bekam. En Oh, zeg. dat hoop ik wel, want Ja. dat is de volle pino, hest, ja? Nee, als jullie een planeten maar haar plak in vinden. Ja, dat is ik zo. Ja. Nou, restig hoor maar. Ja, door we. Fijne weekend en de groetjes Ja. aan Gerrit. Ja, die weekend die aan moet je. Ja. Doei, lieve. Doei, hè. Doei.